Spierballen erin, hè? Ja. Hey, lekker. Het is weer, hè? Ja. Een supermooi strappertje. De bas. Een hele goede morgen, jongens. Welkom weer in deze nieuwe vlog. Wij zijn de Bellinga's familievloggers. Ik praat nog een beetje zachtjes. Het kan zijn dat de mensen nog liggen te slapen. Het is namelijk 6:00 's ochtends. Trouwens, allemaal slapen de kinderen best wel goed nu. Net ook. Volgens mij was Lucilla net ook al wakker. Want die zag ik langslopen met het tandenborstel in de mond. Dus die is volgens mij ook al wakker. Daniel is ook al wakker. Die zit daar. Goedemorgen. Ik weet niet of hij mij hoort, maar... Goedemorgen. We hebben zo aan mijn liveboek zitten. Ik ben er bijna klaar. 5 minuten. Maar ik wilde jullie even wat laten zien voordat deze dag vlog gaat beginnen. Want ik vertelde jullie toch gisteren in de auto dat toen we naar die struisvogelfarm gingen, dat ik een boekje had gemaakt voor de kinderen met activiteiten erin. En dat gisteren Lucilla en Luxie de struisvogelfarm hadden uitgezocht. Nou, dit wilde ik dus even laten zien. Kijk, dit heb ik dus gemaakt toen ik thuis was in Nederland. En heb ik eigenlijk al opgezocht wat allemaal voor leuke uitjes te doen zijn in deze omgeving voor ons gezin. Wat ons dus aanspreekt. In zo'n mapje gedaan. Dit is ook van hoe laat we vlogen, van de vliegreis. Dit is het resort waar we zitten, dat is waar we nu zitten. En hierachter zit waar we van de week heen gaan, dat gaan jullie zien. Dit is eigenlijk de huurauto die we hadden, die dus nu we niet hebben, omdat het dus niet meer beschikbaar was, ongeluk had gehad, niet meer kon rijden, dus we hebben nou iets anders. Maar goed, dit was dus de huurauto, daar wil ik ook in zitten. Leuke dingen die je hier in de omgeving kan doen, waar je kan eten en kan drinken. Dus leuke tentjes heb ik opgezocht, wat me leuk leek om ergens te eten. Dit is dus die struisvogelfarm, wat jullie gisteren dus hebben gezien. Goedemorgen. Kijk, daar is ze alweer. Goedemorgen. Ja. Kom je alweer kijken in het mapje? Komt er weer kijken in het mapje? Oh, je hebt een shirtje verkeerd om. Het kaartje zit in de verkeerde kant. Dat is niet erg. Ja, dit zijn allemaal andere leuke dingen die je nog kan doen. We hebben hier natuurlijk nog, nou nu nog anderhalve week. Dus ja, kijk, zo ziet dat er dus een beetje uit, dit mapje. Ook met allemaal mooie stranden. En dit is gewoon een soort presentatie die ik dan heb gemaakt op PowerPoint. En die heb ik dan uitgeprint. Mooie strandjes. Er is ook zo'n Willemstad. Ik had hier ook leuk shoppen. Maar dit is in de nieuwe week, want we zitten daar nu nog iets te ver van vandaan. Johan heeft voor deze gekozen. Dit is een strand. Het schijnt het allermooiste strand te zijn van Curaçao. Het schijnt dus het allerblauwste, helderste water te zijn van Curaçao en het witste strand. Nou, dat sprak me Luan natuurlijk wel aan. En je kunt natuurlijk ook weer mooi snorkelen. Dus daar gaan we vandaag naartoe. Dus echt een heerlijk lekker stranddag hier. Ik weet het, jongens, je denkt misschien iedere dag naar het strand. Maar er zijn hier 35 of 36 strandjes op Curaçao. Verschillende soorten strandjes. Dus je zou inderdaad iedere dag, als je hier een hele maand zou blijven, zou je iedere dag een ander strandje kunnen pakken. Bij wijze van. Zoveel verschillende soorten strandjes zijn hier. Dus dat is ook superleuk. En dat is ook een beetje de reden waarom je naar Curaçao gaat, denk ik. Om de mooie stranden en het lekkere zeewater en prachtige plekjes waar je allemaal terecht kan komen. Dus dat gaan we vandaag doen. We gaan eerst even lekker ontbijten. Jullie horen hier vogels, jongens. Ik stond vanochtend in de badkamer gedaan. En ik dacht echt, thuis hebben we wel eens zo'n meditatiemuziekje aan met die vogelgeluidjes. En ik moest echt even denken van, het lijkt wel of ik dat bandje van thuis opstaan. Maar dat is niet een bandje. Deze geluiden zijn gewoon echt. Die vogelgeluiden. Mooi, hè? Ja, zeker. Goedemorgen, Luan en Lucius. Goedemorgen, kerel. Lekker geslapen. Ik pak je al aan. Dus even kijken. Die heeft 13 uur geslapen, dus die heeft nou weer energie voor 10. Jongen. Nou, ik was al bezig met het inpakken van de tassen. Goedemorgen, Lucilla. Kijk, ik heb een heel leuk presentje bij. Oeh, dit staat leuk bij elkaar. Ja. Maar heel leuk. Ik ben er net afgekomen dat er wat in zit. Oh, dat is niet zo erg. Dat valt echt niet op. Maar wat leuk. Is het een bikinitopje? Ja. Oh? Oh, wat leuk. Wat grappig dat het rokje er toevallig zo leuk bij past. En om jullie even het perfecte plaatje uit jullie uit te prikken. Kijk, dit is onze slaapkamer. Wij leven uit de koffer. Dus we hebben hier gewoon de koffers neergelegd. Ik pak uit de koffer om alles in de tas te gaan leggen. En dan wordt het ook alweer een bennen. Dus we hebben gewoon, ik denk dat we best wel veel dit hebben, hoor. Wij leven een beetje uit de koffer op vakantie. Maar dit is dus bed, slaapkamer. Lucilla heeft hier, oh ja, de föhn. Dat is ook nog wel een dingetje. Kijk, de föhn heeft een hele andere stekker.
Dus Luc, dus en dan heb ik steeds de feun van mijn badkamer. Ja, ik had dus die eigen feun meegenomen van mezelf. Ik weet wel, die kennen jullie wel, deze. Heeft ze mijn zin. Want je hebt hier dus andere stopcontacten. Dus de feun die Lucilla nu heeft, die heeft het goede stopcontact. Gelukkig lag hier dus een stopcontact. Maar goed, dit is dus de badkamer. Ik moet even nog een beetje staan op tutten. Dus ja, we gaan vandaag weer een lekker stranddagje ervan maken. Maar eerst even lekker ontbijten. Dus kijk vandaag weer gezellig met ons. Nee, niemand. Nou, gaan we vandaag eens even lekker ontbijten. Het is eigenlijk gewoon zo wat we morgen gaan doen. En we vandaag? Gaan naar Wat we vandaag gaan doen. Oh ja, wat vandaag maar gisteren... Gisteren had je het uitgezocht. Vandaag, en toen was het morgen voor gisteren. Ja. Ingewikkeld. Maar we gaan naar de allermooiste zeestrand eigenlijk. Van heel Curaçao. Ja. En ik weet niet hoe hij ook weer heet. Maar er zit echt... Casa Boca. Ja, zoiets. En het is echt gewoon hartstikke helder blue water. Gewoon echt mooi lichtblauw water. Met ook heel mooi wit parelzand. Gewoon weer een lekkere stranddag. Maar wel op een heel mooi bijzonder strand. Ja. Dus dat gaan we doen vandaag. Dus kijk vandaag weer gezellig. Met ons mee. Wil je lekker drinken te pakken, Luxies? Luxies zit hier lekker. Even een Netflixje te kijken. En dan ga ik eens heel eventjes de tafel dekken. Want dan kunnen we zo aan tafel. Ook een heerlijke gewoonte aan het worden hier. Dat ik 's morgens begin met melk. Banaan, druiven, appel, mandarijnen. Nou, echt lekker hoor. Het gaat volgens mij lekker een smoothie worden. Nou en tada. Ik ben heel benieuwd hoe Farah hem gaat vinden. Kijk eens dat van jou. Een fruit smoothie. Proef hem eens. Zes van de pers. Heerlijk. Dank je. Thee erbij, koffie erbij. Ja, oh koffie. Nee, geen koffie. Nee. De Shilajit. Dat is een soort dropwater uit de berg. Papa heeft weer wat nieuws. Ja, dat is gezonder. Dropwater uit de bergen, jongens. Maar dat is niet van Curaçao. Nee. Die hadden we in Nederland meegenomen. Smakelijk, daar zit er weer een ontbijtje. Maar lekker. Ik vreus moedje. Luxie. Luxie, die valt helemaal weg in de stoel. Dus dit is gewoon eigenlijk allemaal voor. Hier zit thee. Ja, dat is thee. Dat is deze. Banaan en mandarijn. We proeven. Ja, druifjes. Ja, eet smakelijk allemaal. Wat appetit, hè? Ja. Papa, proost. Proost. Mama, proost. Proost, kerel. Proost. Proost. Een smoothie life. Nou, inderdaad. Proost. Zo, nou jongens, we hebben de tassen met de strandspullen weer gepakt. En we lopen nu weer vanaf ons huisje naar de auto. Op zoek naar het strand. Nee, het is niet die. Is het deze? Nee, hè? Nee, toch? Ik dacht dat die. Nee, joh. Die is veel te schoon. Onze auto was gisteren heel vies geworden door al die zandpaadjes die we hebben gereden. Kijk. Deze, dit is de auto, hè? Gaan we hier alles weer in doen. Wie mag er nu helemaal achterin op een kleine bankje? Ik. We doen iedere keer om en om. Leuk, 25 gulden. Ah, dankjewel. Super, dankjewel. Fijne dag. Wat krijg je nou wat terug? Dat zijn guldenmuntjes en nog een briefje van 10. Je te laten zien waar we nu zitten. Ah, ja. Hier is ons huis. Ja. En hier zijn we. Ja, dat puntje. Dit is het eiland. Ja. Wij zijn aan de andere kant van Willemstad. Ja, we zijn bijna op de parkeerplaats. Dus Luusjes is even bij mama komen zitten, hè, jongen. Ja, daar! Ja, ja. Oh, dat was ooit een mooie berg, hè? Ja! Ja, kijk, dit ziet hij. Mooi. Ja. Kijk, je ogen uit, hè? Oh, joh, kijk dan. Daniel zei al, we moesten 10 gulden betalen. Dat is zeg maar omgerekend ongeveer 5 euro. En dan zei Daniel van nee, daar kan je niet een asfaltlapje van leggen. Nee. Het is 8:30. Nee, iets over 8:30. 8:45. En het strand is best wel vroeg. Het is om 8:00 open. Dus het strand is al 3 kwartier open. Dus we hopen dat we nog een plekje kunnen vinden. We zijn niet de eerste. Maar we zijn niet de eerste. Nee. Een paar auto's. Er zijn al een paar auto's hier. Er zijn 1, 2, 3, 4, 5, 6 andere auto's. 12 auto's. 12 auto's staan er nu. Dus dat valt nog mee. Dat valt nog mee. Ja, in ieder geval niet zoals toen bij de grote knip op eerste kerstdag. Toen hadden we heel veel mensen. En nu hebben we ervan geleerd om op tijd naar het strand te gaan.
Oh, hebben we het? Kinderschoen. Oh ja, kinderschoen. Ja. Papa. 1, 2. Hoppakee. We hebben weer van alles mee. In ieder geval veel water en drinken mee. Even kijken, Luc, kan jij deze vasthouden? Dat is wel voor spierballen dit. Ja, we hebben hier natuurlijk handdoeken. En ik heb ook waterschoenen meegenomen, want ik wist niet of het hier handig was. Ik heb ze voor de zekerheid mee. Kinderwagen laten we hier, ja, want die hebben we meer nodig. We hebben natuurlijk allemaal leuke boekjes mee. Zonnebrand mee. En de zonnebril mee. Hoppatee. En, als jullie denken, wat neem je allemaal mee? Allemaal strandspeeldingetjes, de snorkels, emmertjes, schepjes. En noem allemaal maar op. Kinderwagen hoeft niet mee, want het heeft geen zin. Met dit zand. Zie je, leg Daniel nog even terug. Kijk eens, jongens. Ja, we gaan even zoeken, jongens. Waar kunnen we een plekje vinden? We zijn aangekomen. Ik zal even een rondje draaien. Kijk, zo ziet het er hier uit. We hebben de auto daar neergezet. Daar kun je ook nog heen lopen. Daar heb je dus iets van een restaurantje of zo. Maar we gaan eerst even een plekje zoeken in de schaduw. En we hebben nu nog een plek met een zo'n dingetje. Deze. En dan gaan we eens even kijken. Wauw, het ziet er inderdaad wel heel mooi uit. Lucilla heeft een krab. Luxie, Lucilla, kom eens. Het is een krab. Heb je een krab gezien? Kijk. Het is een hele wit krab. Oh, kijk, daar loopt hij. Kijk, zien jullie hem nog eens? Oh, hij vliegt wel een beetje. Oh, daarna komt de krab naar je toe. Kijk, zie je hem? Oeh, kijk hoe snel die gaat. Oh, dan gaat hij zo in de tas. Oeh, kijk dan, maar je ziet hem bijna niet op dit strand. Hallo. De krab heeft zich helemaal aangepast aan het witte zandstrand. Zien jullie dat? Maar wauw, jongens. Kijk dan toch even. Waar we nou weer terecht zijn gekomen. Super mooi. Nou, we hebben dus een plekje gevonden. Hier, zoals jullie zien, is er nog plek genoeg. Bij deze mooie rotspartij. En maar goed dat ik de waterschoen heb meegenomen. Want er liggen wel stenen hier in het water. Dat wel. Gaat hij weg? Ja, daar hoort hij thuis, hè? Nou, zullen we maar even lekker de zwemspullen aandoen? Ik heb hem al aan. Een hondenbot voor Woezel. We nemen hem mee voor souveniertje voor Woezel. Ja, is dat niet echt een bot? Nee, het is een steen. Hondenbot voor Woezel. Ja, ja. Ik heb waterschoenen meegenomen. Ja, hè? Goed, hè? Een beetje. Een klein beestje. Maar nu is hij alweer weg. Is hij alweer weg? Er zitten hier allemaal beestjes. Ja, dat kan. Een sleepje net een beetje erin. Oh, echt waar? Ja. Wat leuk. Wat leuk. Ik zie echt dat je bruin bent geworden, Lixie. Je hebt echt al een bruin gezichtje gekregen, jij. Arm omhoog. Sleepje. Twee. Hola. Deze aan. Ik ben zo erg leuk. Kijk, ze heeft een hele leuke bikini aan. Zie je? Naar beneden wel. Mooi, Luxie. Een omdraaibikini. Die kun je namelijk aan twee kanten draaien. Apart. Nou, gaan we eerst even goed insmeren. Zo. Even balkje. Blijf stilstaan, hè. Onder de oogjes. Heel voorzichtig. Zo, dat kan jij heel goed. Kinnetje. Waar zijn de waterschoenen? Dan kan ik ze pas aandoen. In die tas. Mama. Die? Ja, daarin. Auw. Had je al iets met nu? Ja. Vanochtend. Mama! Hallo! Dat kun je misschien wel doen. Een voorzichtige schatje. Zo. Luxie had wel een schelpje gevonden, hè? Ja. Zijn we dan bij het mooiste strand van Curaçao? Kijk dan. Echt, hè? Gaan we lekker spelen. Er is nu nog niemand, dus ik kan nu nog even met de drone omhoog. Dat ook de dronebeeldjes.
Ben je duikers aan het bakken? Laat eens kijken. Oeh. Mama. Mooie zandduikers bakken hoor. Mama. Is het even wat zwemmen? Mama. Wat een oase hier, zeg. Mama. Hé, hey, Lisjes. Zijn dat de golfjes? Mooi, hè? Mooi, toch? Is het jouw waterpistool? Ah. Mooi hier, hè? Vind je het mooi wit zand? Kun je zeggen wit zand? Wit zand, hè? Nee, ik volg het niet. Kijk dan, jongen. We hebben al een vis gezien, nog niet een beeld. Maar we zagen al gewoon een echte vis, ja, meneer. Het water is niet normaal doorzichtig. Ik kan gewoon zo hier bekijken, mijn eigen voeten zo zien. En hier heb je die mooie klif, die zo opkomt. Oh, mooi, jongen. Lucie, die speelt liever in het zand. Het is natuurlijk ook met die golf ook niet wat. En heeft wat zout in zijn mondje. Hij speelt liever aan de waterkant. En komt af en toe even een beetje poedelen. Maar jongens, dit is toch lekker. Lucie, kijk dan. Ja, dit is de Caribische Zee. Zo heet de zee. Lekker, hè? Oeh, lekker bevreden. Oh, ik neem even die kant ook. Oh, ik zie hele dikke uit de grond. Oh, geen vis. Drijf je af naar Florida? Ja, dat zou nog wel kunnen. Dat zou ook niet verkeerd, Florida. Nou, het is opdracht best wel ver. Ja, het is nog maar steeds ver. Maar ik zou ook naar Aruba kunnen gaan. Afdrijven. Aruba, ja. Dat kan wel. Dat is een eilandje hiernaast. Of naar, hoe is die andere? Cuba. Cuba.
Ja, maar die andere. Ja, Cuba is dat toch? Aruba? Ja, nee, Aruba. Nee, Aruba, Curaçao en Bonaire. Bonaire. Ja, Bonaire. Dat zijn de ABC-eilanden, noemen ze dat. Ergens voor de luxie. Gaan we hier een zandkasteel bouwen, Luxie? Luxie, gaan we hier een zandkasteel bouwen met Lucius? Zandkasteel bouwen met Lucius. Nee. Mooi, Lucius. Oh, wat is dat? Met een mama, zei ze. Ik weet niet of ze dat een beeld had. Mama Nemo. Nou, dan zullen ze alweer aan het snorken. Ben jij een boekje, Luxie? Naar die zonnebril. Nou, Luxie, ga jij lekker kleren, hè? De papa in de schaduw onder de parasol, hè? Ja. Weet je dat ik dat vroeger ook altijd deed? Ik ging ook altijd onder de parasol in de schaduw. Ja.
Als het goed is, hebben jullie net prachtige beelden gezien van ons snorkelavontuur. We waren dus helemaal daarachter, daar bij dat stukje rots. En ik heb nog nooit in mijn leven zoveel mooie tropische visjes bij elkaar gezien. Echt waar. Te bedenken dat dit gewoon de visjes zijn die hier in het wild leven. We hebben natuurlijk al de visjes die thuis gewoon in het aquarium op zitten. Maar dit zijn echt echte visjes. Daar in de zee. Dat is mooi, hè, jongens? Ja, dat is echt heel bijzonder. Ja, de actioncam is helemaal leeg. Dus ik zei tegen Daniel, eigenlijk moet jij ook even gaan. Maar je moet wel echt even gaan, ook al is de actioncam leeg staan. Dat is echt zo mooi. Ze gaat even zonder camera even kijken. Maar het was prachtig om daar zo rustgevend te snorkelen, Sil. Maar wel heel veel zout. Dus we hebben een beetje last van zout in onze mond en onze ogen. Maar het was wel mooi, hè? Toch zal die visjes gaan zwemmen? Ja, en er was ook eentje met de zwarte ogen en ook van knutjes. Sommigen vonden ze een beetje eng. En je hebt dan maar 1% dat erbij. Maar die visjes die doen natuurlijk helemaal niks, want die zwemmen daar gewoon. Ja. Maar zee-egels, ook. Er waren ook heel veel zee-egels. Zee-egeltjes? Ja. Ja, ook? En je zag het koraal, zag je heel erg mooi. Daar ben ik in uitgegaan. En Luan heeft een zee-egeltje in zijn teen gehad. Ja, wat heb jij dan? Oh, wat is dat? Visjes hebben ook wat gevonden. Mooi, jongen. Kijk dan, jongens. Luxie zit gewoon heerlijk lekker te spelen hier met een kleurboekje. Naast papa. Heerlijk, hè? Lucilla die gaat even lekker bruin aan Sil. En de broers zijn hier aan het spelen. Nee, niet op de mensen net spuiten, hè? Hey, boefie. Nee. Leer je dat van jouw broer? Huh? Water erin. Zo. Hoppatee. En dan. Oh, niet op die meisjes. Nog een keer. Ja. En dan? Spuiten. Oh, mama. Spuit je mama dat? Ja, je hebt ook een camera. Ja. Goed celletjes. Niet die mensen, Luan. Niet die mensen, Luan. Niet die mensen, Luan. En Luan, dan moet je die mensen dat spuiten en dan heel snel dat ding aan Luusjes geven. 10 punten als je die mensen raakt. Nou, ben benieuwd, Lu, of je dit durft. Nee, die staan al te ver weg. Luusjes, nee! Luusjes, nee! Luusjes, we moesten gelukkig om lachen. Zullen we een lekker slaapje? Nee. Nee, Luxie, zullen we wel. Zullen we slapen? Luxie zou het leuren. Mooi hoor. Ondertussen zijn wij weer terug. Ik ben samen met Luan en met Luusjes helemaal met de band naar de andere kant van het strand gevaren en weer terug. Toen kwam Lucilla ook aan zwemmen. Die had de helft gezwommen. Oh, daar gaat hij weer. Kijk. Ik weet niet of jullie hem zien. Hop. Kijk, daar is Luan weer. Doeg. Gaat hij zo helemaal naar de andere kant van het strand. Helemaal daarheen. Dat weet ik niet, liefje. Kijk.
Helemaal de andere kant. Daniel die blijft bij Luxie en Lucius. En Luan die is met de band helemaal die kant op. En ik film even met de iPhone. Want de action cam, de batterij is op. Ik ga met Lucella's even kijken hoe het daar is. We hebben onze waterschoenen aan. Kijk, hier. Dan gaan we die kant op. Kom, Sil. En ja, volgens mij. Oké, hier zit een vis. Ik weet niet of ik met de iPhone onder water kan filmen. Maar we gaan in ieder geval die kant op. Ja, jij kan dus zwemmen. Gaat die zillen. Nou, ik weet niet of ik met een iPhone onder water kan. Ah, wow. Wat ze hier hebben. Ik zag dat ze tosti's hadden. Tosti's, het ruikt wel lekker in ieder geval. Daar jongens stond een super lange rij. Dus ik ga niet met de vier kinderen in die lange rij staan. Nee, dat is een surfding. Nou jongens, ik denk dat het hier even iets... We zijn allemaal een beetje gaar van het strand. En Lucius wil graag slapen, dus om nou een half uur in die rij te gaan staan. Wel echt een super mooi strand. Ja. Echt maar we hebben een ander plantje. We gaan nu even boodschappen doen. Gaan we weer naar de auto. En dan gaan we even kijken of we ergens boodschappen kunnen halen. En daarna weer terug naar het huisje. Eten we daar even een bammetje. Maar wel echt een prachtig strand, jongens. Kijk dan. Het is nu dus wel heel erg druk geworden. Maar goed dat we vanochtend om 8:30 er al waren. 8:45. Want nu is het dus overvol. Ik zei toch toen straks dat er maar 12 auto's stonden. Nou, het is nu dus helemaal vol. Kijk maar, er was ook geen strandbedje meer te verkrijgen. Dus echt een tip, ga vroeg naar het strand voor een bedje. Nou jongens, we hebben de boodschappentassen. Lucius die slaapt nog even in de kinderwagen verder. En dan gaan we hier eerst eventjes... Oh, ik heb ook nog met deze schoenen aan, zie ik nou. Maar goed, dat maakt niet uit. Kom, gaan we een kaartje pakken jongens. Ja. Ja, kaartje. Hoppatee. Pas Luxie er nog in, jongens. Pas Luxie er nog in. Ja. Mmm, wel
beestjes die liggen lekker te slapen. Maar wat is dit? Dat is een riempje voor als je eruit klimt. Klim je eruit of niet? Even kijken, jongens, wat vonden jullie lekker brood? Het ene brood dat ze aten. Wat was het ook alweer? Dit brood, dat vonden we wel erg lekker. Dat is nog mee. Lust jij een chocoladebroodje? Chocoladecroissantje, wil je die? Zullen we die pakken? Ja. Oh ja. Het is... Nee, het is dat niemand jarig is. We hebben zelfs kompoes. Kompoes, hè? Was. Ja, dat is ook hier ook, hè? Hier is het typisch niet. Oh ja. En we moeten even een zakje pakken voor die croissantjes. Dan kunnen we even lekker een croissantje eten. Kijk, Luxus ziet dit croissantje van. Dankjewel. Ja, goed zo. Leg het er maar in. Daar gaan we weer. Nou, Luxie. We hebben hier ook nog... En een soepie. Wat voor soepie zullen we eten straks? Kippensoep. Kippensoepie? Ja, kippensoep. De reuze is weer... Nee, de keuze is weer reuze. Kippensoep. Dit is kippensoep. Nou, we zoeken er even een grote meloen uit. Deze heeft erin uitgekomen. Zie? Dit is een hele grote, zie je? Ja. Gaat het? Deze is lekker sappig en... Kan je ook klimmen? 1, 2, 3. Ja. Zo. Wat die meloen ging naar beneden, jongens. Ja, dat is goed. Ja, eieren moet je ook weer nemen. Appels, nee, die hadden we. Ja, die hadden we. Ja. Appel. Ja, die kruintjes die hadden we nog. Die hele lode appels. Ja, die hadden we nog. Het ziet er wel mooi uit. Hè. Maar kijk hoe mooi dat er allemaal uitziet. Dat die kleurtjes, hè. Ja. Papa heeft een hele rare banaan. Ja, die is goed. Ja, dat is iets te goed. Ja, pakken banaan. Ik heb geen idee. Ik loop gewoon met die schoenen in de schoenen. Maar we moeten drinken hebben. Deze nemen we altijd, hè? Aardbei. Aardbei, ja. Neem die maar mee. Die die hadden we nog. Ja. Toppie. Zo. Oké, we waren dus olie vergeten. Want we konden dus niet echt bakken. We hebben gebakken met boter voor boterhamolie. Ja, die olie is goed. Moet je ook nog boter hebben? Nee, het is olie of boter. Is olie goed? Ja, echt, ze hebben echt alles. Veel. Ze hebben alles wat ze in Nederland iets... hebben, hebben ze hier ook. Maar als je één product hebt, hebben ze misschien wel 10 soorten meer merken ervan. Ja, dat is echt grappig, hè? Kijk hoe dit eruit ziet, inderdaad. Ja. Kijk, een hele gang. Hier, ik wil een olijfolie, maar welke? Deze of deze of deze of deze. Maar deze, vaak deze. In Nederland hebben we vaak zo'n treetje olie. Ja, precies, ja. En nou hebben we echt keuze is reuze. Ja. Knaphorstjes. Ja, een knaphorstje. Neem maar even... Ja, welke, hè? Welke? Ja, welke? Deze? Nee, de glorische kop. Voor de wc. Nee, dat is bakolie, hè? Oh, dat is bak... Oh, je hebt die bak banaan, ja. Nou, hey, Luxie, is gelukt. Ja, je hebt je croissantje betaald. Nou, boodschappen in de tas en dan op naar het... Huis. Huis, hè? Ze zijn een beetje gaar, maar is logisch. De hele dag snorkelen, hè? Zo, nou, en mama doet Lucius lekker op bed. En wij doen even alle boodschappen terug in de koelkast. En dan even lekker een fruitsmoothietje maken. Ik wil even een lekker eitje bakken, die heb ik hier alvast in gedaan. En nog even deze. Lekker, lekker. Nou, we hoorden dat er vuurwerk afgestoken wordt. En er is een heel feest hier op het Blue Bay Resort. Oh, en kijk eens, ze hebben ook lekkere oliebollen. Jammer. Lekker salade oliebol. Yo kids, de vuurwerk wordt afgestoken. Ja. Daar hadden we dus hier gezet. Buurtbommel, ja, kijk. Maar het regent keihard. Ja. Dus we zitten hier nu even. Ja, de doos is klappen te kijken, Lucius. Ik weet niet of die afgaat. Nee. Dat is wel jammer, we stonden er gezellig, maar het ging zo hard. Vele tankjes in die bom vol. Maar ja, ook dat kan gewoon op Curaçao. En zal die geklappen of niet? Ja. Oh. Ja, daar gaat ie kids. Nou, we hebben wel een paar knappers gehoord. Nou, wij zijn weer in het huisje aangekomen. Liesje.
Ik denk dat hij een dino is. En ja, er was dus een vuurwerk gebeuren, maar ja, het regende dus heel hard. Dus het vuurwerk deed ik niet. Een beetje jammer. Maar goed, ja, tropisch regenbuikjes. Dat heb je natuurlijk niet hier. Maar nu zit het alweer klaar. Ja, kan er best overkomen. Maar ik denk dat het nog steeds wel nog een keer gaat gebeuren. Ja, we gaan normaal. Het is nog geen oud en nieuw, hè? Voor ons is het nog, voor jullie wel. Voor ons is het nog geen oud en nieuw. Wij gaan hier nog oud en nieuw vieren. Is het voor hun nu oud en nieuw? Nee, dat is al geweest. Voor de kijkers. Oh, ik zeg. Ja, voor de kijkers. Wanneer was het even niet dan voor hun? Morgen? Gisteren? Eergisteren of gisteren? Weet ik even niet uit mijn hoofd. Nou, gelukkig terug. Eergisteren. 24. Inderdaad. 2-0-2-4. Wat vraag je af? Oud en nieuw, dan is het toch 12 uur knal? Ja. Maar voor opa en oma is het dan toch andere tijd? Ja, klopt. Gek, hè? Bij opa en oma is het eerder oud en nieuw dan bij ons. Dat is gek, hè? Dit is echt raar. Met haren. Dus bij opa en oma is de aarde al helemaal onder de zon, maar bij ons niet. Ja, dus ja. Eigenlijk is het al oud en nieuw bij opa en oma om 7 uur 's avonds. Ja, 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 dus dan kunnen jullie heel lang opblijven. Ik bedoel, dan hoef je niet lang op te blijven. Doe maar tot 7 uur op te blijven en dan is het oud en nieuw. Nee. Kippensoepje, en dan was dit de vlog weer voor vandaag. Het is een hele bijzondere vlog waarin we de onderwaterwereld mogen ontdekken. Maar voor nu zeggen jongens, vond je het dan weer een leuke vlog? Doe even de abonneren. Ik heb een belletje. Morgen een nieuwe vlog. Dan gaan we ergens naartoe. Heel erg speciaal. Morgen. Oh, we hebben de cadeautjes van meegenomen. Dat zie je morgen. Doei.